je zit erin. Ja. Mooi. Ja. Je moet het goed zien, maar dan heb je ook historisch materiaal. Dit is het Giele schorpioenmos. Voor de leek is mos ook maar gewoon mos, maar voor de kenner is dat heel los. Nou, het is een mosje vinden, dat is mooier als €1000 vinden. Ja, het is gewoon een compliment. Je doet je uiterste best om die natuur vooruit te helpen. Ja, dat dan zulke soort soorten verschijnen, ja, dat is fantastisch. Dus dan goed just, dan just het kleurverschil. Nou, dan just ik prachtig mooie plantjes. Het plantje is te herkennen aan de boegingen die het liekje op een sikkel. En dan denk je, ja, wat boeit zo'n plantje nou? Maar de vindst zei wat over de steert van het gebied. Een mos komt nooit alleen. Het is een soort van een bepaald natuurtype. Dit zijn schrale, witte, heelan, moerasachtige vegetaties. Die het om biodiversiteit. Hoe biodiverser, hoe meer soorten. En als je dan je best doet om die gebieden goed te beheren en goed in te richten, dan is het fantastisch om te zien dat dat dan ook slaagt. Nerd alert. Oh, prachtig. De Giele schorpioenmos wordt beschermd door Europese regeljouwing. Het is een van de 2 mossoorten in de Natura 2000. In de Mieren is de Aronieren het groenwetter verhegen. Dat had dit mos nodig, want het had geen wattel. Het is gewoon hartstikke zeldzaam. En als je het had, dat zei er iets over het milieu wat hier is. Het is heel mooi skiën groenwetter. En dat wetter komt uit Drenthe en dat is misschien wel 1000 jaar onderwijs geweest door de groen. Dan komt hier omhoog en daar zit heel veel kalk in. En dat is heel zeldzaam, dat komt weinig voor. De komende tijd wordt onderzocht wat de komst van het mos docht van insecten en andere planten.